Zijn we zo allebei goed in bed? Jawel, hè? Ja, ik ben nog altijd bruiner dan jij. Ja, nou, daar hoeven we het niet over te hebben. Welkom terug, de eerste van het nieuwe jaar. De maand is bijna voorbij, maar dat wil niet zeggen dat we de afgelopen maand stil hebben gezeten. Nee, maar dit is wel pas de eerste recap. Ja, dat klopt. Er is weer van alles gebeurd de afgelopen maand. Er is weer veel gebeurd. Het lijkt wel een goede tijden, slechte tijden serie. Ja, maar zo ervaren onze kijkers dat natuurlijk. Nee, dat is waar. Daarom. Dus, we beginnen dit jaar, we trappen af met jou. Ja, oldtimers staan midden januari altijd centraal in het MEC in Maastricht. Toch wel de grootste oldtimerbeurs van de Benelux, Interclassics. En de woensdagavond vindt daar de Preview Night plaats. Goedenavond en welkom in MEC Maastricht, waar de 27e editie van Interclassics op het punt staat om te beginnen. En traditiegetrouw gebeurt dat met de Preview Night. Erik, de 27e editie van Interclassics. Wat mogen de mensen dit jaar verwachten? Nou, het beproefde concept. Hè. Wij gaan weer verder bouwen aan wat we al 27 jaar doen. Goede kwaliteit neerzetten, mooie show, mooi gepresenteerd. Nu dit jaar is weliswaar dat we in het congrescentrum Simformula Europe gaan organiseren. Dat is een evenement en een congres rondom het heel populaire e-sports, simracen. Dus als je wil racen op een circuit van Monaco in 1984 bij wijze van spreken, dan kan dat daar. Ik neem aan, ik heb hier voor me staan een trotse commissaris van het MEC Maastricht vanavond. Ja, ik ben echt ongelooflijk trots. Interclassics is een kleine 30 jaar al een vaste waarde hier in het MEC. Is ook nog een exportproduct, hè, want we maken hem ook mogelijk in Brussel met heel veel succes. En als ik hier weer rondloop, ja, dan ben je niet alleen president-commissaris van het MEC, dan ben je ook een kleine jongen die rondloopt in de speelgoedwinkel. Want het is adembenemend. Elk jaar hebben jullie ook een thema. Wat is het thema van dit jaar? Dit jaar hebben wij wel best een bijzonder thema, Forgotten Classics, Epic Designs from the Past. Het gaat eigenlijk over merken die niet meer bestaan. Lagonda, Talbot Lago, Studebaker, noem ze maar op. Maar die wel prachtige ontwerpen hebben voortgebracht. En die gaan we, of tenminste een deel daarvan, gaan we laten zien. Meneer Verhofstadt, wat brengt u naar Interclassics? Uw passie voor oldtimers? Ja, vooral de auto's. En er zijn een aantal mooie exemplaren. En het is ook het thema van de beurs is vergeten merken. Ja. En dan vind je daar prachtige exemplaren tussen. Heeft u een voorkeursmerk zelf? Ik zelf ben een fan van Elva, E-L-V-A. Niet veel mensen kennen dat. Het is een merk, een Engels merk dat afgeleid is van het Franse Elva. En dus Nichols, die de eigenaar was, die zei oké, dat is een mooie naam. En die zei Elva. En dat is een merk dat de basis is geweest van McLaren. Want in 1964, als ik me niet vergis, is dus de eerste McLaren van Bruce McLaren was een Elva chassis. Met een Amerikaanse motor in. En de naam komt nu terug tot leven, want de laatste, de nieuwste editie van McLaren, het nieuwe model, een Spider, Barchetta, noemt Elva. Wat mogen de mensen hier vanavond verwachten? Ja, verwachten gewoon vlammen, gewoon zoals Lindenhof is. En anders doe ik het niet. Het is kwaliteit leveren met de juiste mensen, met de juiste atmosfeer, de juiste gastvrijheid. Gaan we door. Of het nou voor 5 is of 550, dat maakt mij echt geen donder uit. Het jaar 2020 is voor het MEC, dit jaar blijven ze niet stilzitten, er komt echt een schwung in. Hè? We zijn aan het verbouwen dat het een lieve lust is en gaan ondertussen door. Dat is ook knap, hè? Het is een verbouwing van 50 miljoen. En ondertussen gaat gewoon Interclassics door, gaat de TEVAF door, André Rieu, die met veel succes hier nu ook zijn huis gevonden heeft. Dus het is een bijzonder belangrijk jaar. Alles zit er op schema, dat is prettig om te weten. Maar het wordt zo mooi. Het wordt echt... We hebben allure, we willen de toekomst in met elkaar als MEC, als gemeente, als provincie. En dat gaan we doen met een fantastische verbouwing. Je bent vanavond hier dus in Maastricht, in Limburg. Ja. En Limburg is er afgelopen maandag zeer positief uitgekomen. Wat vind je daar? Ja, super. Ik vond Limburg een klein beetje achteruit gaan qua culinair. Omdat het toch wel de Bourgondische stad is, Maastricht, en daaromheen. Ja, Limburg hoort gewoon op de kaart thuis qua culinair betreft. En ik vind dat tenminste. En we zitten lekker dicht bij elkaar en we maken elkaar alleen maar sterker, het zuiden. En ik ben blij natuurlijk ook in Brabant, maar prachtig dat er weer 2 restaurants in Maastricht sterk krijgen. En er komen er nog meer aan hoor, er zitten veel talenten ook deze kant.
niet zo heel lang daarna was jij weer in het Mac te vinden. Ja, tegenwoordig gebeurt gewoon veel in het Mac, hè. Ze zijn Ja, daar hard bezig. Ja, daar was namelijk de Second Home beurs. Klopt. En hoe dat eraan toe ging, dat laat ik je zien. Ja, goedemiddag. Wij zijn inderdaad in het Mac in Maastricht en we gaan naar de Second Home beurs. Kun je een tweede huis kopen, overal ter wereld, Spanje, Cariben, Thailand, noem maar op. Alleen ik ga eens kijken, kun je ook een huis kopen dichter in de buurt, in ons mooie Limburg, in de EU-regio. En wat zijn daar dan zoal de voordelen van? We staan hier op een beurs voor een tweede huis, ook gespecialiseerd dus in het aanschaffen van een tweede huis. Kunnen mensen ook bij jou vertrekken? Ja, zeker. Ja, je kunt ieder huis natuurlijk als tweede huis gebruiken, dat is geen enkel probleem. Ja. Maar we hebben ook recreatiewoningen. We hebben een hele goede verbinding met een perfecte makelaar in Oostenrijk. Wij doen in de Eifelhuizen verkopen. Wij zoeken hier ook opdrachtgevers natuurlijk om te verkopen. Ja. We verkopen in België veel vakantiewoningen, in Nederland af en toe ook. Ja. Maar we merken dat steeds meer mensen zeggen, hey, ik zoek iets in Maastricht, dat wil ik eventueel als vakantiewoning verkopen. En we bemiddelen ook naar de grotere leveranciers, naar de grotere websites. Dus we brengen je rechtstreeks met de verhuurders in verbinding. Je hebt twee trends. De ene zegt, ik wil gewoon rendement hebben. Hè. Ja. Je zit op Dormio in Maastricht, Ja. je koopt een huisje van 3 ton en je weet, ik heb ongeveer 20.000 euro per jaar opbrengst. Ja. Leuke opbrengst, Ja. prima. Je hebt ook mensen die zeggen, ik heb een watermolentje gekocht, ik maak er een leuk huisje aan een riviertje en er zit een hot tub bij en die willen echt het tweede thuis, die willen iets heel warms creëren, maar dat is anders. Belville is een online boekingsplatform. Wij zetten vakantiewoningen in de markt. We zijn tegenwoordig in 20 landen in Europa. We hebben plus minus 28.000 vakantiewoningen in portfolio. Ja. En wij kunnen als partner dienen voor de huiseigenaren om een vakantiewoning in de markt te zetten. Oké, dus wat is jullie doelstelling hier op deze beurs? Is eigenlijk om jullie aanbod te vergroten? Ja, absoluut. Nieuwe huiseigenaren toe te voegen aan ons portfolio die een mooie vakantiewoning hebben en die graag via ons willen verhuren. Oké. Wat zijn de voordelen om het via jullie te verhuren? We hebben een hele grote exposure, dus we werken samen met ongeveer 2000 online travel agents. En daarnaast hebben we veel zekerheden als een goede verzekering. Dus we hoeven niet meer te werken met een borg, dus tot 10.000 euro per boeking verzekerd en gewoon op heel veel kanalen aanwezig. Derde jaar Derde jaar. de Second Home beurs in Maastricht. We staan al jaren op Second Home beurzen in Utrecht, Gent, Antwerpen, Brussel. We hebben ze allemaal geprobeerd. Maastricht is een thuiswedstrijd, hier moeten we staan. En de juiste doelgroepen, de beurs is net een paar uur open, maar het loopt nu al rond. Perfect. We hebben al diverse hele mooie leads gevonden, leuke mensen ontmoet. Perfect. Voor ons toch wel het feestelijkste hoogtepunt van de maand. En ook voor Gastronomisch Limburg, alhoewel de Michelinsterren-uitreiking een paar weken eerder ook wel vrij belangrijk is. Uiteraard. Maar In lijn met de sterrenchefs was natuurlijk het culinair gala in Limburg. De tweede editie en die vond plaats bij? De Oranjerie in Roermond. En laten we even aftrappen met 's middags was daar de finale voor de jonge talenten. Want daar draait eigenlijk het hele gala om. En de finale ging er zo aan toe. Ik ben er zelf tevreden over en ik vond het een hele leerzame ervaring. Dat was heel leuk. Ja? Echt, ik heb echt genoten ervan. Echt genoten? Echt super leuk om mee te Ging het zoals je hoopte? Je bent zenuwachtig, dus je Ja. merkt wel soms aan je praten en zo dat je af en toe een beetje weggaat. Maar ik vind wel dat ik het goed heb gedaan. Ja, en dat was dus in de middag. Ja. In de avond was natuurlijk het gala. Ja. En daar zijn natuurlijk heel veel interessante chefs aanwezig en allerlei andere mensen uit de horecawereld. En ik nam tussen het presenteren door even een momentje om met enkele chefs te spreken.
Dit is de tweede editie en wel een heel bijzondere editie, want we zijn hier vanaf het podium van Theaterhotel de Orangerie in Roermond. We gaan eens even kijken hoe de stemming er is. Het voorgerecht is zojuist geserveerd en laten we gaan kijken. Ja, hier naast mij, een van de juryleden, Bart Ausums. Je mag even gaan staan. Bart Ausums, vanavond staat dus onder andere in het teken van de prijsuitreikingen. Ja. En jij bent een van de juryleden. Waar let je dan op? Nou, ik vind het sowieso top om te zien dat er zoveel jonge mensen zo fanatiek bezig zijn. En ja, dat doet me deugd. Dat is echt, het geeft hoop voor de toekomst. Hoe was het jureren? Was het lastig om een keuze te maken? Ja. Zonder te veel weg te geven? Zonder te veel weg te geven lag het allemaal heel kort bij elkaar. Ze waren eigenlijk allemaal goed. En ongeacht wie er wint, zijn het voor mij allemaal winnaars. Want zoiets meedoen, dat is iets, dat neem je de rest van je loopbaan mee als ervaring. En voor mij zijn het allemaal winnaars. Fantastisch, mooie woorden. Geniet van je avond en eet smakelijk. Dank je. We gaan verder, want er zijn veel sterrenchefs aanwezig. En een van hen zit hier. Jan Marees van restaurant Marees. Gefeliciteerd allereerst hè, met de ster. Dat is een goed gevoel. Ja, super. Helemaal top. Ja? Ja, is echt... Hoe was dat om dat te horen te krijgen? Ja, dat is super speciaal. En je merkt gewoon aan alles dat Michelin die staat. Qua culinaire gids staat die echt daar. Hoeveel reacties ook van collega's en van mensen. En van gasten en leveranciers. Dus ja, dat is ongelooflijk. En reserveringen die meteen binnenkomen. Ja, dan merk je gewoon dat ja, super. Dat klinkt hartstikke positief. En nou, dus die ster is binnen. Wat gaan jullie doen om er nog één bij te krijgen? Nou, wij gaan gewoon door zoals we nu bezig zijn. En ik las toevallig een krantartikel terug van toen wij in 2006 de eerste ster kregen. Dan heb ik dat ook gezegd. We gaan gewoon door zoals we bezig zijn. En dat doen we nu ook. Tuurlijk ga je puntje op de i zetten, maar we gaan door zoals we hebben hem gekregen zoals we nu bezig zijn. En daar gaan we mee door. En blijkbaar pakt dat goed uit. Ja, zeker. Ja. Nou, geniet van je avond en eet smakelijk. Nou, dan gaan we verder naar de volgende. Want zoals gezegd, veel sterrenchefs aanwezig. En nog één zit hier. Ralf Hamers. Hij is al aan het genieten van zijn eten. Van rentree. Ralf, als ik je even mag storen. Eet smakelijk. Proficiat ook voor jou hè, met de ster? Ja, we zijn er heel blij mee. Dat was echt een hele verrassing natuurlijk. Ja? Dus mooier kon het jaar niet beginnen. Dat klinkt als een mooie start. Maar je zag het niet aankomen. Was het een verrassing compleet? We waren er natuurlijk wel mee bezig. Maar goed, het moet je natuurlijk ook gegund zijn, vind ik altijd. Dus er zijn meer mensen die ook goed koken en die het ook gegund is, maar die hem er niet krijgen. Dus dat vind ik wel altijd... Hartstikke mooi. En vanavond staat dus onder andere in het teken van jonge talenten. Ja, in welk opzicht vind jij dat dat heel belangrijk is om daar aandacht aan te besteden? Dat is natuurlijk heel belangrijk. Want we hebben natuurlijk in de horeca altijd een beetje een probleem in de zin van dat we nieuwe mensen vinden, jonge mensen, gedreven mensen die ons vak verder kunnen dragen. En daarom ben ik ook heel trots natuurlijk dat we 2 personen van rentree hebben vandaag die mee hebben gedaan in de wedstrijd, zoals Ronaldo en Simon. En ja, goed, Ronaldo is al een aantal jaren bij ons in dienst en Simon zelfs al 5 jaar, dus dat is wel heel mooi. Ja, zoals je kunt horen, dus de talenten, de jonge talenten, dat is waar veel aandacht aan wordt besteed vanavond. Want jong talenten een podium bieden, dat gaan we hier doen tijdens het culinair gala van Chapeau Magazine 2020. Ja, die avond draait natuurlijk om het culinaire talent en de horeca. Maar ook heel belangrijk was het moment van de lancering, de restaurantgids. Dat klopt, hè? Toch de jaarlijkse restaurantgids met alle toprestaurants en gastronomische locaties in Nederlands en Belgisch Limburg. Hij ziet er zo uit. Wow. En hij is eigenlijk vanaf 17 februari krijg je hem gratis bij de TFAF-editie van Chapeau Magazine. Dus in alle boekhandels in Nederlands en Belgisch Limburg. Helemaal top. Ja, dus dat is de restaurantgids. We hebben de jonge talenten gehad. Ook heel belangrijk is natuurlijk de live-uitzending. Ja. Want tijdens het culinair gala hebben we natuurlijk gepresenteerd. En waren alle talenten... Nee, het is geen lekkere zin. Het loopt niet lekker. Ik wil stoppen. Ja. Klaar ermee. Tijdens het culinair gala was natuurlijk van alles aan de gang. Waaronder ook de live-uitzending die wij gedaan hebben voor Chapeau. Ja, klopt. En daar hebben we voornamelijk de jonge talenten aan het woord gelaten. Want zoals gezegd, daar draait eigenlijk hoofdzakelijk de avond om. Ja. Hebben jullie die gezien? Dan is het hartstikke top natuurlijk. Maar mocht je hem toch gemist hebben, dan kijk even in de link bij dit bericht. En dan kijk even de live uitzending van een kleine 15 minuten terug. En je bent helemaal op de hoogte over wie de komende jaar ons culinair gaan verwennen in Limburg. Helemaal goed.
Dat was dus een culinair gala en dat was dus ook de recap van deze maand. Precies. Wat gaan we de komende maand uitspoken allemaal? Maand februari. Ja, maand februari is natuurlijk eigenlijk carnaval. Maar ja, privé vieren we dat wel, maar in chapeau doen we daar relatief... We hebben daar nog altijd geen vlog van gemaakt, hè? Nee. Is te overwegen. Is te overwegen. Wil jij dat wij een vlog maken tijdens carnaval? Heerlen en Maastricht? Kan wat leuks opleveren. Nee. Naast carnaval staat er veel op de planning, maar daar gaan we er niks over zeggen. Nee. Dan moeten ze over 2 weken weer terugkijken. Oké, nou tot over 2 weken. Doei. Helemaal goed. Wil je meer van onze video's zien? Abonneer je dan nu op ons YouTube kanaal. Like onze Facebookpagina en volg ons via Instagram.